opscheppen over zijn prachtige schubben was er voor Regenboog niet meer bij. Hij voelde zich verschrikkelijk alleen. "Ik ben de zieligste vis van de hele zee," klaagde hij tegen een zeester. "Ik word door niemand meer bewonderd." "Achter het koraalrif woont Octopus, de inktvis," zei de zeester. "Misschien weet hij wel raad." Regenboog zwom er haastig naartoe. Het was er donker. Hij zag bijna niets. Alleen twee grote ogen. Drie lange armen raakten hem aan.